Onze tweede kandidaat. Piet. Zo. Hallo, goedenavond. Piet, je eerste nummertje. Een nummertje van Cliff Richard uit, ik denk, pak en bij 566. Dus, oh. Jij zei toch 12? If you should tell me that I always dream, the one who always loves you too, then I can tell him I could use him. I could easily fall in love with you. It wasn't long ago I saw you there, but even then I thought I knew that I could easily fall in love with you. On my own tonight, I've been too long by myself. I couldn't feel more lonesome now if I was left on a scale. Don't ever change that smile, you're smiling now. And please don't let me see you blue. Then give him half a chance, I'd easily, I could easily fall in love with you. I've been too long on my own tonight. I've been too long by myself. I couldn't feel more lonesome now if I was left on a chair. Don't ever change that smile, the smiling now. And please don't let me see you bleed. Man, I can tell you I could easily, I could easily fall in love with you. Dankjewel. Ik was even mijn tekst kwijt halverwege, maar dat kwam door die dame. De zenuwen bevingen. Ja, je hebt ze niet gehoord, nee. Dat is alleen maar voor mensen die... Muziek. Nu gaan we ook nog een hele oude doen. Van Engelbert Humperdinck. Release me. Release me. Please, release me, let me go. For I don't love you anymore.
waste. Our last word be a sin. Release me and let me love again. And I found a new love here, and I will always want her near. Always I wonder why yous are cold. Release me, my darling, let me go. Please, please, let me go. For I don't love you anymore. To waste our lives would be a sin. Release me and let me love again. Daar gaan we de hoogte in. You'd be a fool would cling to me. To waste our lives would bring us pain. Release me and let me love again. Let me love. Dankjewel. Zo. Dankjewel, schoonheid. We gaan naar de jury, Piet. Goedenavond, Piet. Hoi. Hoi. Hier ben ik. Ja, je bent in beeld. Ik moest even naar de monitor zoeken. Ja, naar de monitor. Oh, ja. Hey, Piet, je bent live. Ik moet je even wat zeggen. Ik geloof dat ik dat al een keer gezegd heb. Als je tekst kwijt bent, dat je dat niet hoeft te zeggen. Want als mensen het niet horen, dan is het alleen maar beter. Maar omdat je het ook nog eens aangeeft, dat is een beetje jammer. Ja, maar dat deed ik gewoon. Toen was het al afgelopen natuurlijk. Het nummer was... Ja, maar voor dezelfde geld hadden wij het nog niet opgemerkt. Ja, natuurlijk. Dat had gekund. Okay. Maar ik ben sportief. Is goed. Ja, Piet, ik heb je wel eens beter gehoord. Ja, dat ken. Ja. Maar volgens mij word je een beetje afgeleid door je vriendin nou. Ja, is ook mogelijk. Ik denk dat het daardoor komt. Maar voor de rest, ja, tweede nummer was hier wel beter. Eerste nummer, ja, het is jammer dat het af en toe weer eens, ja. Dan hoor je niks meer even. Ja, maar, dan geef je me nog een wildcard voor het even over te doen. Nee, maar ik heb je beter gehoord, Piet. Voller, met je stem. Ja, nee, goed. De ene dag is het niet de andere natuurlijk. Nee. Ik was afgelopen vrijdag in Café Vrijwijk. Toen was het misschien iets anders. Ik krijg andere reacties dus. Ja. Maar er komt nog een nummer anders. Dan wachten we op straks. Okay. Nou kijk, de ene keer beter dan de andere keer, dat kan ik niet zeggen, want ik heb jou nog nooit eerder gehoord. Dus voor mij is het de eerste keer dat ik je meemaak. En dat je de tekst kwijt maakt, dat hebben wij ook wel zo. Wij zijn ook af en toe wel eens de tekst kwijt met z'n. Ik weet, wat wou ik nou alweer zeggen? Hey, Leen dit. Ik ben even de tekst kwijt. Leen dit. Vertel eens wat nieuws. Ja, ik ben net de tekst even kwijt, sorry. Ik ben even helemaal de tekst kwijt, sorry.
Ja. Nou, vertel eens wat nieuws. Serieus. Jongens. Ik heb best genoten van en ik merk dat je het gewoon met plezier doet en dat is het meest belangrijke. Je houdt van de jaren 60 muziek. Ik ben van die tijd, hè. Ik dacht dat je maar 42 was, dat ik net hoorde. Ja, dankjewel. Ik kan liever dat een dame dat zei, maar... Zitten ze hem hier nog in de maal te nemen? Jullie zeggen net dat hij 42 is. Nee. Nou, daar ben ik al 20 jaar, 42. Ja, Piet, ik vind het ook jammer van je eerste nummer dat een beetje misging. Ja. En dat je tweede nummer, ja, nog een beetje de hoge noten. Had je ook een beetje moeite mee. De hoge uithaal. Ja, die hoge uithaal. Maar ja, ik ken er net bij, dus... Ja, dat is jammer. Ja. Iets meer rekken, hè? Nee, maar ja. ik heb je afgelopen vrijdag ook nog gehoord. Dat was beter. Maar ja, dan zeg ik ook... Spreken we hier van de vorm van de dag. Zeggen we mij. Ja, maar ik ben wel benieuwd naar je derde nummer. En misschien dat je het daar nog mee goed maakt. Nou, je hebt al een deel goed gemaakt met je tweede nummer. Maar let op je uithalen. Ja, wat meer elastiek in, een beetje rekken. Een beetje meer oefenen. Ja. Maar ik ben benieuwd naar je derde nummer daar. Oké. Plaats voor Piet. Dankjewel. Zo, even een kleine applauspauze.